Goeie. Mag ik even bij ons in? Ja, van mij wel. Ja? Ja, ik heb er geen moeite mee hoor. We hadden hier vroeger een mini-kinderboerderij. Met allemaal diertjes. Hier? Ja. Lekker eerst de achterkant, vriend. Nou. Kijk, zo heette dat toen de tijd gingen. Wat hing je hier dan alweer? Wat wil je hebben? Paarden, ponies, geiten, eenden, ganzen. Hoe heet die dingen ook alweer? God, ik had hier van die Amerikaanse eekhoorntjes. Kijk, je woont hier nou al 26 jaar, maar je bent een Leeuwarden, je blijft een Leeuwarden. Ja, mis je het? Nee, ik hou van rust. Kijk, als je in die horecawereld zit, hebben er altijd mensen om je poten. En, nee hoor, ik mis het niet. Nee, mis je de horeca net? Nee. Toen je kwam? Nee. Ik heb er bewust zelf voor gekozen om te stoppen. Waarom? Nou, ik was het wel zat na al die horecajaren. Het is niet alleen leuke dingen, hè. Dat je optreden in je eigen kroeg, dat mag ook niet. Dus je moet kiezen en delen, hè. Van kappen of doorgaan. Hoe bedoel je optreden in je eigen kroeg? Nou, de slaanderij, de politie stond op een hoek en jou slaan ze de tent uit en jij moet op een gegeven moment het hokje in. Want ja, je mag niet eigen rechten spelen in Nederland, hè. En de verzekering betaalt niet vandalisme als de tent plat is. Kijk, en dat je dat 2 keer met maakt, dan ben je er klaar mee, hè. Maar wat vond je van Gouten toen je hier zelf al hier kwam? Ja, het was wennen. Mensen moeten nou nog aan mij wennen. En dan woon ik hier al 26 jaar. Want ja, Waar maakt zo'n wennen dan? ik heb geen contact met ze en ik wil ook geen contact. Ja, ze praten allemaal wel tegen me en dit. Maar ik heb niks met het dorp, verder niet. En waarom word je net contact? Ja, ik heb contact zat hier met de mensen, maar ik hoef niet zo nodig bij verenigingen en nee. Toch hing je hier een soort liete bennenborkerij, Ja, dat maar alle bijen komen konden. Alle de ouders kwamen altijd, maar kijk, dat is wat anders als met de gemeenschap meegaan. Kijk, ik ga dingen zien op een gegeven moment, dorpsfeesten, met leuke mensen. En als ze dan zondags met de kop naar beneden lopen, dat zie je niet meer herkennen. Dan houdt het op, hè? Vond je het erg jammer dat je ophouden moest met de beesten hier? Het is alles met elkaar, het plaatje. Het werd allemaal te duur, het wou niet meer met die knieën. En op Maar vond je het jammer? Ja, tuurlijk. Je levenslang dieren had. Want dat je achter de hokken zit, liggen ook kruisen. Van dieren die overleden binnen. Hier liggen vogeltjes. Er moet hier nog ergens een krietje, die nog niet zo lang. Maar wie is Jody? Dat was een stawij. En Cindy, dat was een andere hond met flaphoorn. Maar Jody was de vriend van elk kind hier in het dorp. En hij leidt er al jaren, hoor.